Hij komt hier aan de ingang. Zo, hier nog even informatie. Het is net even interessant op mijn fietsroute en ook wel voor een dronevlucht, niet te veel wind. Kan het ook wel interessant zijn. Dus wel van de andere kant heb je ook wel een fietspad, maar dan moet je wel voordien inslaan in Kloosterzand. Dan kan je dus wel de toegangsroute hier bereiken. Zo, dat was even mijn tocht naar hier. De rest is dus te volgen via de drone.